So, God weet haar. God weet staan die hoogmoedig is. Waarom die nederig is. Ja, mijn mensen, zekere goed gebeuren alleen met zekere mensen. En je moet zeker namen in God wees dat goed met je gebeurt. Allemaal wat we gewoon verjaren, maken we slapen. Als je nog iets goeds in je leven gebeurt. Zal hij het doel ontvangen. Als iemand zijn werk verbrand wordt, zal hij schade lijden. Alhoewel hij zelf geleerd zal worden, maar zoals hij zei, hij zal de geknapte liever breken. En hij zal het overlang betekenen. Zoals u vanmorgen, dan is geknapt. Kom God vanmorgen naar voren en sê en as dit lyk asof jou lig nie vanmorgen wil wegraak. Moenie daaraan glo nie. Want God sê, hy sal jou nie uitmis nie. Hy sal ook bietjie politiek by jou, sodat hy
voor uw aanschijning en uw genade.